Het veld van VV Boetenpost is de Arone Wieke onder handen naam. Het beroemde haardveld van de vereniging is jeder oondien door een soort profclubs uit binnen- en buitenland. De gemeente Achtkarspelen viert together met een oornemer het werk uit. Groot onderhoud doet de gemeente elke jaar. Maar dit pakt dan wat extra groot uit, omdat ze nou die hele bovenlaag eraf vreest hebben. En omdat ze hem opnieuw weer beluchten hebben, helemaal opnieuw inschedden. Dus dit is wel een extra grote beurt. Het gas hier wat vretemoon inschedden. Het is even afwachten hoe lang het wordt voordat het veld weer green is. Maar dat zul ik helemaal aan het worden. Dat gaat heel gauw als de omstandigheden goed zijn en als de juiste temperatuur en wat vocht erbij, dan kerst na een week al gas hebben. Na de renovatie van Fjouwerdeelien is het een van de droegste velden in de Noord-Eersthoeken van Friesland. Daarom had de club nou een eigen bereinigingssysteem geïnstalleerd. Daarvoor wie het veld juist een van de wiertsten van het Noord-Eersten. Een soort profclubs hadden op het veld spelen. Maar wat zou de consul nou graag nog eens mijn meidje willen? Vroeger gingen we natuurlijk Barcelona. Nou, wat was nou nog meer dan zo'n topclub hier een keer heen te halen. Maar ja, ik denk dat het net realistisch is om dat nou nog weer een keer van me te krijgen. Maar dat zou natuurlijk nog wel weer fantastisch wezen. Of een Engelse club of een Duitse club, neem het maar op. Dat zou natuurlijk fantastisch wezen dat je dat een keer oprijden kon. Nou, even een beltje naar Ronald Koeman en we weten. Ja, maar weet, hij had hier zijn debuut maken. Ja, dus wat dat betreft lees je nog wel wat mogelijkheden misschien. Het voetballen uit zijn training, maar dan alles kort stillezen. Het haardveld van Boetenpost is klaar voor het volgende seizoen. Het hangt een beetje van de maatregelen en natuurlijk willen we al graag dat er weer voetballen wordt en in ieder geval op het veld zullen we hem net lezen. Laten we het daarop houden.